mensen. Het is jammer dat de camera's deze kant op staan en niet die kant op. Want daar is vandaag enorm hard gewerkt. Heel goed. Applaus voor jezelf. En nog meer mensen die al naar huis zijn gegaan. Dorpen die zeiden, ik vertrouw die mensen die daar zitten toe om het plan verder uit te werken. Die na het eten naar huis zijn gegaan, die zeiden, het is een lange dag geweest, maar we staan erachter. Dus geweldig allemaal dat jullie erachter staan. Het was even spannend aan het einde. En het kwam vooral ook omdat sommige groepen echt de informatie niet goed meekregen. En daardoor dachten, het allerbelangrijkste punt wat we met elkaar willen bespreken, komt nu niet op de flappen. Maar goed, dat was het volgende punt waar we mee zouden beginnen. Dus eind goed, al goed. We hebben met elkaar, denk ik, een wonder bereikt. Met elkaar. Iets onmogelijks hebben we mogelijk gemaakt. En dat is aan jullie te danken. En aan jullie sprekers. En aan mensen die over de kloof heen zijn gelopen en het gewoon dien hebben. Dus we hadden gewoon dien mijn hoor. Ik weet die naam even niet meer. Sorry, Piet. Piet zal het plan even voorlezen. En er komt een extra toelichting voor het eerste punt, want dat zit daar op een orenflap. Maar we zullen het wel zo kwart mogelijk doen en dat het duidelijk is voor iedereen. We discussiëren je het net meer. We zijn er helemaal klaar mee. Dus geen microfoon met door de zaal. Het is gewoon klaar zoals het is. En uitwerking hiernaar, daar kun je hem alle keer bij belutsen wezen. Want, en ik ken gewoon niet een keer Fries, hè, gewoon leert in dit project. Want je kan alle keer bij die werkgroepen ook je namen deel zetten. Dat is net alleen nog voor professionals. Dus je kan daar gewoon, als je hem zegt, hier moeten we bijwezen, kun je hem daar gewoon in. Zet je namen erbij en wees erbij. Ja? Piet, veel succes. Ik heb al een microfoon om. Alsjeblieft. Het is inderdaad, het was, ik vond het een prachtig mooie dag. Niet een zware bevalling. Het is wel laat geworden, maar dat hadden we vooraf al bedacht. 9:30 en het is 9:30. We zijn gewoon mensen van de tijd. Het is een breed gedragen, unaniem breed gedragen plan wat we vanavond presenteren. Het is natuurlijk nog lang niet uitgewerkt, maar daar komen we nader op terug. Ik ga het nu presenteren. Het plan van de medisch specialisten is onderdeel van het plan. En ik geef nu direct het woord even aan Niels. Ja, bedankt. Hij werkt zo. Ja, we hebben inderdaad een hele drukke dag gehad. Ik denk ook, ik ben zeer enthousiast over de uitwerking ervan. Zoals jullie zien staat hier nog plan medisch specialisten. Maar ik denk eigenlijk dat we nu kunnen zeggen, dit is een plan van de bevolking geworden. Dus ik zou bijna het plan medisch specialisten willen schrappen. Maar het moet natuurlijk wel een concrete inhoud hebben. En daar hebben we eigenlijk vandaag met z'n allen op aangestuurd. Ik ben ook heel blij dat we eruit zijn gekomen, want je kunt uren vergaderen en je kunt allemaal hele vage punten hebben. Maar uiteindelijk is de Sionsberg failliet gegaan en uiteindelijk staat er gewoon nu op dit moment een heel enthousiast team klaar dat gewoon direct wil doorgaan. En iedere dag die we langer wachten, gaat het onrendabeler worden. Vandaar dat wij zeiden van we moeten gewoon uiteindelijk heel praktisch blijven. Er zijn heel veel ideeën die moeten worden uitgewerkt natuurlijk in werkgroepen, omdat het voor de lange duur natuurlijk, moet je mooie ideeën voor deze regio uitwerken, maar voor de korte termijn heb je ook hele essentiële dingen doen. Want je hebt allemaal mensen die gewoon simpelweg naar het ziekenhuis moeten en wij zitten te wachten. En er zijn grote wachttijden op dit moment in Leeuwarden en Drachten. Dus dat moeten we voorkomen. Vandaar dat wij een puntenlijst en we zijn heel blij. En ik ben ook heel blij dat ik die mag presenteren. En het belangrijkste is dat de camera dit ziet. Dus dan kan ik het kort oplezen. Wat wij willen zo snel mogelijk opengaan. Liever nog maandag dan dinsdag. Maar het kan zijn dat maandag de contracten nog moeten worden overtekend. Nou, dan kan dat dinsdag. We willen beginnen met een romporganisatie. Wat betekent romporganisatie? Wil zeggen, wij kunnen direct al starten met de volgende specialismen. Cardio, neuro, long, dermatologie. En dat onder begeleiding van röntgenologie, laboratorium en het functielab.
Wij kunnen ook direct de acute zorg opstarten van 8 tot 7 uur. U leest het goed, dat is niet 24 uur. Dat kan op dit moment niet vanwege de personele bezetting. Maar we hebben dat wel in een werkgroep aangegeven om zo snel mogelijk, als dat kan, 24 uur, 7 dagen per week open te kunnen zijn, acute zorg te kunnen verlenen. Verder hebben we gezegd van, nou, er zijn nog veel meer vakgroepen die rendabel hebben gewerkt tot nu toe en die gewoon eigenlijk met patiënten staan te wachten om weer door te gaan. Patiënten staan te wachten, dat zijn de volgende. En dan willen we eigenlijk, hebben we voorstel dat binnen 2 weken gecontracteerd wordt bij de Friese Zorgverzekering de volgende vakgroepen. Dat zijn chirurgie, interne, uro, ortho, kano, kaakchirurgie, plastische chirurgie, gynaecologie, kinder- en oogheelkunde. Dit wil niet zeggen van wat is dit een absurd lange lijst. Dit is een lijst die iedere inwoner van Nederland heel normaal vindt. Dus dit is niet een lijst van dat we denken van ja, maar die mensen willen alles. Nee, we willen gewoon hele normale dingen dicht bij huis. En als laatste willen we zeggen dat we ook al vrij snel kunnen beginnen met short stay. Dagchirurgie, dat wil gewoon simpel zeggen kleine chirurgische, kleine ingrepen. Hoef je niet helemaal naar een groot, duur specialistisch centrum op grote afstand. Dat kan gewoon prima in ons ziekenhuis. Daar hebben we een mooie faciliteit voor. Dus dat willen we ook op korte termijn gecontracteerd hebben. En we bedoel ik dus weer de bevolking van Dokkum en omstreken. En voorts hebben we natuurlijk de werkgroepen en daar zal verder over ingegaan. Ja. Dan ga ik verder. Dat was dus plan specialisten. Plan huisartsen, eind januari klaar. 1,5 lijn zorg samen met Zuidoostzorg. Zorgbelang wil meedenken en de gemeente ook. Actieve participatie gevraagd in werkgroepen van zorgverzekeraar en kopers. De werkgroep nummer 3 hebben we dat genoemd. Daar hangen bepaalde flappen aan. Die zijn wel opgeslagen. Werkgroep 3, geïntegreerde ouderenzorg. Zie 5, samen, keten, zelfregie, bronhoeder. Bronhoeder is eigenlijk een soort zorgdossier van apothekers, zeg maar. De gemeente en zorgbelang zijn op dit moment eigenlijk groepen die mee willen werken en mee willen denken. Maar iedereen kan zich dus daarbij aansluiten straks, wie wil. De pilot Ameland, daar hangt flap 4 aan. Frank Kiewiet en Suzanne Wouters. Ja, ik hoef denk ik niet alle mensen die al zich aangemeld hebben op te noemen. Maar Frank Kiewiet komt dan van Ameland, dus die noem ik dan wel even. Dat is een speciale pilot. De palliatieve zorg, flap 1. De oncologische zorg, samenwerking in de keten. Preventie en voorlichting. We hebben de hele dag al met afkortingen gewerkt. We moeten even kijken wat dit alweer betekent. Preventie en voorlichting. Procesbewaking, arbiter, commissie. Het moet in ieder geval transparant en objectief zijn. Dat is ook een werkgroep. En dan nog een werkgroep extra geld, want het zal ook wat kosten. De site bouwmeeaandesionsberg.nl en daarop de bewegingen van het overleg met de nieuwe koper. Verder werkgroepen. Dan gaan we verder. Als gevolg van deze dag wordt terugkoppeling via de groepen, via de gemeente en initiatiefnemers geregeld. Elke spreker van de groepen informeren hun achterban. Persbericht van deze dag. Uitslagen van de werkgroepen en het forum op de site. Werkgroep geeft een opdracht en tijdspad op de site aan. En we wilden daarvoor de site Bouw de Zielsberg in de lucht houden. Ja, dat is natuurlijk inderdaad waar. De site Bouw mee aan de Zielsberg, die blijft eerst in de lucht. En als u die volgt, dan komen daar nadere mededelingen op. En Klaas heeft net geheel vrijwillig aangeboden dat hij voor maandag het plan op de website heeft staan. Maar er zijn nog een paar kleinere punten. Nou, niet klein, sorry. Ja. Punten. Er zijn nog een aantal punten die dan tenslotte nog aanhangen. Maar dat zijn ook net zo goed punten. Het interkerkelijk platform overlegt met de nieuwe koper. En dat binnen een tijdsbestek van 6 maanden, want het is niet iets wat direct volgende week al moet. De geboortezorg
Maakt afspraken met de nieuwe kopers binnen 2 weken. Want binnen de eerste week moet er ook al het nodige gebeuren. En er werd gezegd, nou oké, als het dan voor ons binnen 2 weken is, dan is dat ook snel genoeg. Maar het moet wel snel allemaal. Het moet gaan draaien. Binnen 1 week, dringende afspraak. Contracten tekenen tussen koper en zorgverzekeraar. En dan Zorgbelang neemt het initiatief om met wie dat wil vormen van medezeggenschap en invloed te onderhandelen met de kopende partij. Dit is eigenlijk het complete plan zoals we dat met z'n allen vandaag tot stand hebben gebracht. En ik heb het dan nu even gepresenteerd namens en met volledige unanimiteit. Dank u wel.